Wat wist u hier van moois aan het maaien? Ja, een soort dorpje maken we met een iglo en een ijsbeer van sneeuw. We werkten op een gediek. Ja. En we zitten hier helemaal in Garderen. Ja, we zitten hier helemaal in Garderen. Er was net wat meer sneeuw op een hele mooie gecompacte berg voor mij om het moois van te maken. Ga eerst natuurlijk heel veel op het internet kijken naar plaatjes. Hoe ziet zo'n beer eruit? Wat kan ik ermee? Dan maak ik even een klein schetsje. Maar dan is het altijd handiger om er even een 3D-modelletje bij te hebben. Dus dan kan ik mooi zo even vergelijken of de ogen en de vormen wel ongeveer op dezelfde plek zitten. Ik ben vanochtend begonnen en ik hoop dat ik hem dan vanavond klaar krijg. Want in het hoofd is hij al lang klaar. Maar het is in eerste instantie ook gewoon de fysieke arbeid. Al die blokjes eraf zagen met de kettingzaag om de beer te vinden. Ja, dat alleen al kost heel veel tijd. Voorheen maakte ik vooral veel sculpturen in klei of heel veel in zand voornamelijk. En toen heeft iemand me uitgenodigd om eens deel te nemen aan een ijssculpturenfestival. En ja, dat vond ik zo leuk, dat ben ik gewoon beter in geworden door het heel veel te doen. Even in de iglo kijken. Zo, nou hier zijn we dus in de iglo. Kunnen we even lekker zitten. Een bankje. Oeh. Dat is wel gezellig, hè? Maar dit is dus helemaal opgebouwd in blokken? Ja, blokken en ja, een beetje water eroverheen. Eerst was hij natuurlijk helemaal vol. En toen is hij helemaal hol gemaakt. Met de hijskraan en de schep is hij helemaal uitgehold. Oh, dus hij is net op zijn Nee, is niet iglo's. als een, nee, precies. We hebben het gewoon op zijn Hollands gedaan. Zo'n Hollands iglo. Dat is eerst gewoon een bultenmaaitje en dan uitgraven. Ja, precies. Maar dit is net een project. Dodos de beer. Ik doe de beer, ja, precies. En mijn collega Maxime die is bezig met Adrie met de iglo. Heeft dit ooit eerder dien? Iglo's bouwen? Ja, vaker. In de Alpen als hotel. Het waren iets groter dan deze, echt met eetzalen en slaapkamers en tweepersoonsbedden en dergelijke. Dus ik heb er ervaring mee, ja. Hoe is deze sneeuw? Ja, kijk, je moet altijd roeien met de riemen die je hebt. En deze sneeuw is prima om een iglo te bouwen. Het kan natuurlijk altijd beter, maar je moet altijd wat te wensen hebben natuurlijk. Maar je ziet het werkt prima. Hij bloedt voor steen. Ja, gelukkig wel. Voorlopig ook nog even. Nou bist u ijsmaster. Wat is dat? Ja, nou dat wist ik voorheen ook nog niet natuurlijk. Maar sinds ik dus deelgenomen heb aan het programma IJsmeesters, ben ik een ijsmeester. Dus dat is iemand die van ijssculpturen maakt. 6 gepassioneerde ijskunstenaars in een heel coole wedstrijd. Welkom in jullie ijsatelier. Wie maakt de meest spectaculaire ijssculptuur? Oh, het is onmogelijk. IJsmeesters, een koud kunstje. Maar nou, werkest mij sneeuw. Ja, dat is heel wat anders. En het mooie van sneeuw is dat ja, je kan altijd weer wat aanplakken. Alhoewel ik moet zeggen dat het met deze sneeuw niet zo heel erg makkelijk is. Super bijzonder materiaal, dat moet ik wel zeggen, ja. En wat is er zo bijzonder om dan? Je moet in die vreselijke kou staan. Ik hou helemaal niet van kou.